Dit is toch te leuk? Dit is toch te leuk om woord te zien? Politiek zou veel meer over vergezichten moeten gaan. Minder boos zijn, meer over eigen ideeën praten. Mevrouw! Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben Bas van het programma Onderweg van L1. De Ja. regionale omroep van Ja. Limburg. Ja. En aangezien mijn naam Bas is, Ja. ik was wel benieuwd naar Villa Bassi. Oh, is dat zo? Ja. Ja, je dacht ik heb hier een file en dat weet ik niet. Nou ja, precies. Oh, oké. En nou? Ik weet, kent u het programma? Nee. Onderweg? Ik kijk altijd naar Gelderland, hè. Ik zit op de... Ho, u woont in Limburg, hè? Weet ik wel. Ook maar al ik is zit dit op de grens, Twilight hè. Zone. Ja. Maar ik denk, u belde bij mijn buurman aan, maar die is er niet. Oh, en die is van Villa Bassi? Nee, ik ben van Villa Bassi. U bent van Villa Bassi, oké. Staan we dan op de verkeerde oprit of zo? Of Ja, deelt u kijk. een oprit? Zo, juist. Kijk, dit is de Keizershof en dat is de Oude Bovenste Weg. Zo zit het in elkaar. Oké, maar als ik... kijk, wij maken een programma dat is gebaseerd op toevallige ontmoetingen. Dus wij Ja. rijden à l'improviste, rijden wij door de hele provincie. Oh, gezellig. En als we... Ja, wij zijn... Oh, kijk, wij zijn zo... Kijk nou eens wat een gezellige jongens. Oh. Wij zijn echt... Ja, een en al gezelligheid. Ja. En we hoeven niet per se koffie, hoor. Ja, ik sta punt om weg te gaan, dan zou ik Nou al ja, lang heel bereikt. even dan. En als we ergens iets zien wat ons triggert, dan Ja. gaan wij daarop af. Ik kan me Maar voorstellen was u hier dat... aan het lopen dan? Sorry? Was u hier aan het lopen? Nee, ja, wij reden hier door de straat. En toen dacht je Villa Bassi. Ja. Nou, als u 1 seconde hebt, zal ik even de echte Bassi erbij halen. En dan ga ik even door, als u dat niet erg vindt. Ja, nee, de echte Bassie. Dat is zo dat wordt. Ja, dat dacht ik eigenlijk ook. Nog een bassie. Nog een, de echte Bassie. Villa bassie. Doe je nog eens? Doe nog eens? Doe nog eens? Hey, eremunt, hè? Ja. Ja. Basje en Adriaan hebben een eremunt gekregen, 50 euro in het vak. Keuken. En hij dacht dat hij hier nog een villa had. Ja, Dat is de echte. is dat de echte Je Bassie? weet hoeveel bassen ik heb. Sebastiaan. Sebastian, Oh, maar dat- Christian, Maria. Maar dat paste niet op het bordje zeker. Dat was iets te groot. Hallo, Bas Nas. Bas van der Zwaan. Oh, Bas van der Zwaan. Oh, ook Bas. Ja, Oh, dan zitten we een goed gezelschap, hè? Wat doen die twee jongens hier dan nog? dat zei... Hoorde die mevrouw nou bij u? Die hoort bij mij, ja. Oké. Al 51 jaar. Oké, Ja. maar ik dacht dat hier iemand anders woonde. Ja, daar woont meneer Hulshoff, Berry Hulshoff. Maar die heeft vanochtend zijn fietsclub. En dan gaan ze iedere week bij iemand anders Oké. altijd koffie drinken en een borrel Is het drinken. Berry of Barry Hulshoff? Berry. Oh, want je had vroeger een Barry Hulshoff en volgens mij Was was die dat een voetballer? voetballer van Ajax en Nederlands elftal. Heel goed. Ja. Goed op de hoogte. Maar ik vond het zo leuk. Ja, We rijden hier langs Villa Bassi. Ik dacht, ja, daar kunnen we niet omheen. Nee. En aangezien wij een programma maken Oh. dat is gericht op A, toevallige ontmoeting en B, leuke triggers Ja. waar wij op aanslaan. Ja. Ja, ik sloeg hier natuurlijk enorm op aan. Ja. En nu blijkt u de echte Bassie te zijn. Nou ja, niet Dan van ben, Adriaan, hoor. dan ben ik een fake Bassie. Nee. Maar die hadden we al eens Nee, in, maar- dit, in dit programma. Maar wat is Villa Bassi? Nou, dat zit zo. Ik zit in de drankenhandel Ja, al erg lang. En ook in de wijnhandel gedestilleerd heb ik heel Nederland een beetje aan de whisky en rum en gin en vodka geholpen. En op een gegeven moment iedereen is aan de drank door u. dat kun je wel stellen, ja. En op een gegeven moment was het dus zo dat ik ook met wijn in aanraking kwam. En toen via een Italiaanse connectie, ik sta nu ook weer op het punt om naar Italië te gaan, kreeg ik een mooi kistje. En daar stond op Villa Bassi. Ik denk, dat moet ik hebben, dat vind ik leuk. En heb ik links en rechts overal, kijk, want daar heb ik ook, bij mijn huis staat ook Villa Bassi. Ja, want ik had Zie je? een tweede bordje gezien. Ja, Dus ja. u heeft nog een kistje gevonden, of is dat de andere kant van het Nee, kistje? nee, dat is hetzelfde, hetzelfde. En daarachter staat ook nog eens een keertje in het zwart. En dat heeft mijn vrouw vorig jaar, toen wij 50 jaar getrouwd waren, heeft ze daar een mooi bordje van gemaakt. En ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk en gezellig. En ja, zodoende weet niet iedereen. Trouwens, vorig jaar was er ook een quiz hier in de Molenhoek. Dat hebben ze ieder jaar zo'n quiz. Wie weet waar Villa Bassi is? En niemand wist waar Villa Bassi Moet was. ik even gewoon een kop koffie hier op de dingen? Nee, voel u niet verplicht, hè? Nee, ik maar zei wij dat staan op net punt om wel, weg maar... te gaan. Nee, maar Ja. normaal zijn wij ook zo. Maar
We hebben net de hond naar de kennel gebracht en... Oh, u gaat de wijnwereld heel in? even. Heel even. Want u zegt van, we staan eigenlijk op het punt om weer naar Italië Ja, te ja, gaan. nou ja, de vakantie, hè? Ja, ja. Vakantie, maar Ja. daar wordt dan ook een wijntje genuttigd. Nou, niet alleen zij. Nee, Ja, je kunt toch niet... U gaat echt voor... Misschien komen we niet meer terug. Nee hoor. nee. Oh, heeft u... Nee, maar zijn er concrete plannen om... Nee. nee. We wonen hier hartstikke leuk. Nee, maar anders had ik misschien al een bod neer kunnen leggen op Villa Bassi. Nou, dat kan altijd, hè? Kijk, maak u een Zelfs- zacht prijsje als er weer een bas in komt. Ja, dat kan Maar ik luister, altijd. wij hebben een baszoon, wij hebben een basschoon. Nee. Mijn Ja. vader heet ook Bas, daar ben ik naar genoemd. Daar heb ik mijn zoon niet Bas genoemd, maar die heb ik Bastiaan als roepnaam. Niet Sebastiaan, maar Bastiaan. Oké. En dan heb ik een neefje, die heet ook Bas. Komt ook altijd hier. Mijn kleinzoon, ik heb 6 kleinzonen. En al mijn kinderen hebben niet Bas genoemd. Nou, dat vind ik echt, daar ben ik heel triest op. Ja, Dat vind ik heel vervelend. ik zie het aan uw ogen. Dat Ja, zit heel ik krijg- diep, hè? Heel diep. Door merg en been. Oh, en nog veel verder. En nog veel verder. Niet huilen, Bas. Niet huilen. Niet huilen. Maar ook nog een schoonzoon die Bas heet. Nee, Hoorde ik dat een goed? vriend van onze vriend. kleindochter, die heet ook Bas. Dus als ik Bas roep, heb ik altijd wel iemand die, Die luistert. luistert. Of reageert. Die Nou, ik kan u reageert. niet garanderen dat ik luister als u roept. Nee, maar reageer. Ik reageer, Nou, ik dat bedoel reageer ik. overal op. Ja. Als ik maar niet hoef te reageren, dan vind ik het dan ook goed. Ja, Ja. en die liefde voor wijn en Ja. spirituozen, Ja. waar komt die Dat vandaan? brengt je spiritueel, hè? Met de Waar komt die spiritueel. vandaan? Ik ben heel Als, spiritueel. Ja, dat had ik al gelijk door. Als klein jongetje, zie nou het ja, door. klein jongetje, jaar of 14, 15, ging ik al helpen bij een wijnhandelslijterij in de stad. En dat was een hele goede wijnhandel. En zo heb ik het vak een beetje geleerd. En ben naar de hand in de argenturenhandel gekomen met dranken. Sorry, in de Argenturenhandel. Dus agenturen. ja, dat houdt in dat je dus bijvoorbeeld op commissiebasis een bepaalde firma vertegenwoordigt. Oh, En zo ben ik met mijn handeltje door heel Nederland gegaan. En ja, dus uw leven draait om dranken eigenlijk. onder andere. Onder andere. Maar dat heeft u natuurlijk ook op heel veel leuke plaatsen gebracht, kan ik me voorstellen. Heel Nederland, heel Nederland. Ja, Toen ik startte, toen waren er 3300 slijterijen in Nederland. En die ben ik bijna allemaal af geweest. Elke provincie heb ik een beetje gehad. Van noord tot zuid, van oost tot west. En en op een gegeven moment een selectie gemaakt. Want dat was natuurlijk, die dranken, dat waren allemaal tussen aanhalingstekens B-merken. Maar ze hadden heel veel overeenkomsten met de grote A-merken. Ik had een whisky die leek veel op Johnny Walker. Ik had een gin die leek veel op Wembley. oké. En die leek op Gordon. Ja, En zodoende heb ik dat ook allemaal bij alle Ja. grote jongens in Nederland. maar dat wil toch niemand Juist op wel. Gordon lijken? Nou zeg je het zelf. Die Gordon. Ja, die Gordon. Ja, Ja. dat zou die willen, want er is ook een Gordon gin. Oh, Hè? oh, Maar jij oké. bedoelt waarschijnlijk die... Nee, ik was even in de war. die Maar heeft u ook bekende of beroemde cliëntelen gehad? Nou ja, wat is beroemd? Ja, ik weet geen idee. Ik heb alle grote jongens in Nederland bevoorraad met whisky. En met artikelen. Dus de Albertijn, de Jacques Hermans, Vroom de Reesman, Eda. Noem ze Ik vooral noem- allemaal op, dan noem ze maken we allemaal geen op. reclame. Maar misschien krijg ik nog wel. Nee, we zijn publiek. Ja, want u denkt natuurlijk weer aan agenturen en commissies. En, precies. Blijft toch een zakenman, hè? Maar even terug naar Italië. Want Ja. waar ligt nou want u bent een wijnliefhebber, Ja. neem ik aan. Waar ligt nou uw hart als het gaat om de wijnstreken? Wijnstreken. Zit dat meer in het noorden? Is dat een Ja. Barbera of een Nou, je bent goed op de hoogte. Ja, De nou- Piemonte-streek is natuurlijk wel een van de meest mooie streken. Ja, dat dat- stevige, dat robuuste stevige wijnen, hè, klasse- die bij de klasse wijn. stevige, robuuste Ja. gerechten daar passen. Ja, Dus- dat wil ook niet iedereen. Hè. Ze willen Nee, allemaal in ja. Nederland eigenlijk allemaal een zoetje erin. Dus dat gaat eigenlijk Oh. allemaal een beetje meer naar Emilia-Romagna, Puglia, die streken. Daar Ja. hebben ze allemaal die wijn. Er zit een lekker zoetje in de afdronk. Friuli. Ja, en dan kun je lekker doordrinken. Ja. En goed, daar gaat de massa ook in om. Hè. En de Piemonte, dat zijn meer de stevige. Maar, Maar, wat heeft uw voorkeur? Ja, die. Die. Ja, dat zijn de mooie wijnen.
Vind ik tenminste, hè? Ja. Ja, ja. Dus u gaat zeker naar Piemonte? Nou, ik zit iets zuidelijker. Ik zit 40 kilometer ten zuiden van Genua. Oh. En daar kom ik al meer dan 65 jaar. Oh, kijk nou toch. Ja, hij zei wel, je voelt je niet verplicht. En dat voel ik me ook niet, want ik ben daar gewend om mensen... Wat een lieverd bent u. Hoor je het van een ander? Oh, je verpest de hele markt. Nee, hier. nee. Ja. U bent 51 jaar samen. Oh, Wil je er suiker bij? nee, zwart als de nacht, alstublieft. Ja, ik heb even de hand Nou. Ik kan het even niet vasthouden. Wat doe je dan? En ook niet iets lekkers erbij? Nou, nee. Je doet het niet voor de lijn, dat zie ik. Want? Mag je dat ding niet neerzetten? Eigenlijk zijn we Charmant, klaar, hè? maar Ja, en ze is... Kijk uit wat je zegt. ja, het is niet op... Heb ik ook. Alles kan tegen je gebruikt worden, dat weet ik wel. Jullie hebben wel een leuk ding in school, hè? Een leuk beroep. Een leuk beroep. Ja. Ja, wat wij weten is, ik sta 's ochtends op en ik weet Weet je waar bij je God komt? niet waar ik Terecht terecht komt. En kom. wie rijdt er dan in de auto? Hij,